Mag ik kieken, mag ik kieken, mag ik kieken, nou wat Steve is doen. Mag ik kieken, laat mich kieken, ich wil kieken, nou wat Steve is doen. Mag ik kieken, laat mich kieken, ich wil kieken, nou wat Steve is doen. Wie is het zo gekomen, een hobby van u? Dat dateert al van heel lang geleden. En dat kwam ook omdat ik een tante had, tante Lin, en die zong geren. En die kwam extra bij ons op bezoek. En dan zag ik altijd, tante Lin, zing nog eens een leuk liedje. En dan begon tante Lin te zingen. Het leukste vond ik natuurlijk die liedjes, Boegat van Vod en zo inkwam. En de woord die ik voor mijn mam niet mocht zeggen. Dat vond ik natuurlijk het leukste. En dan moest het alleen zo wit krijgen, tot ze dan met die liedjes die ik zo leuk vond, dat niet mochten van mijn ma, begon. En dan zong ik lekker met. Maar die hobby heeft zich natuurlijk later, toen ik niet tijd kwam, is dat uitgebreid. En toen ben ik alles wat ik maar kost verzamelen van oude liedjes, ben ik gewoon verzamelen. Was meer dan 500 Maastrichtse liedjes. Maar 60 van die liedjes zijn uitgekozen. En daar stonden teksten van die liedjes in het boekje Kakken stonden bij. En daar zitten 2 cd's in. Eén cd waar die liedjes op gezongen worden door tal van Maastrichtse artiesten, Beppie Graaf en Fabrizio en iedereen. En 5 kinderkoren, waar ook Chama's stond bij. En dan is er nog een andere cd. En die cd, dat is een karaoke cd. En voor de sjaal hebben we nog een speciaal editie van het boekje, zal ik maar zeggen. Daar zit nog een 3e cd in. En die cd, die kan op een elektronisch bord worden geprojecteerd, zodat de kinderen van de sjaal met kunnen zingen en die liedjes gewoon met krijgen. Alison, hoe lang bent u bij het koor? Ik ben al 15 jaar bij het koor. En niet meer die? Ik ook, 15 jaar. Zo, dan kun je het repertoire. Ja. Maar ja, het wordt iedere keer veranderd. Hè. Er komt nooit bij, nog het anders. Dus het blijft leuk. Ja. Zeker die liedjes wat je nu zingt, heb je die vroeger gehoord bij opa en oma of bij papa en mam thuis? Ja, bij opa en oma werd hij vaak afgespeeld. Ja, gingen we bij opa op de shoot zitten en dan ging opa liedjes met ons zingen. Ja.